alweer 60 standhouders en mijn grote variatie. En ik denk dat het een paar hele gezellige dagen worden, maar voor elke die hier komen wel wat wils. Jo, ben correct eventjes naar de spectaculaire opening, een slag over de beurswest. Wat vond je ervan? Nou, wat ik zei, een grote variatie van allerlei soorten bedrijven, van grutte tot, tot een beroemde kunstschilder, Jan Kooistra. Er is hier de inwendige mens wordt net vergeten, de culinaire dingen, media natuurlijk, allerlei media-achtige zaken. Dus een hele grote variatie van bedrijven en alle jaren jullie rechtstreeks omkrieten. Oene van der Meulen, de organisatie, het zit er nou van je op, maar wat voor gevoel stel je nou? Nou, eigenlijk best wel een beetje trots, ja. Het had aardig wat voeten in hier gehouden dit keer, dat is gewoon, dat kan wel eerlijk om wezen. Het tij zit in net mij natuurlijk, het economische tij. Maar toch, het enthousiasme wat er dan weer is, ja, dat inspireert jou ook. En nou, inderdaad, nou staat het klaar en voldien. Is er nou echt nog een groot verschil in deze beurs en steeds met die beurs van Traje Ierlien? Ja, voor het eerst zijn we van, de vorige keer zijn we van, het kan net maar het krijgt daar weer niet voor. Is het weer een beetje, hij is van, nou, we hebben het professioneler. Het gaat is echt wat makkelijker ook. Net de omwallingen, maar de basis wel. En ja, het zit er gewoon netjes voor. Maar verder qua bedrijven, nou, die verscheidenheid die we er van het begin inhalen kind hebben, die is echt belangrijk, zeg maar. Eigenlijk wordt het nog breder en dat is mooi. Dit is een hele mooie afspiegeling van de gemeente Douwtenbedeel. Hier jou zelf net zoiets van dat hier even wat breder look worden met burgemeester Albers. De grote valkuil van heel veel initiatieven is dat we het altijd zo groot maatje willen. Maar als iets goed is, dan moet je direct de ware oorten blowen en laat het zo mooi barren. De ondernemers die je wezen willen, die ben je. En die weet ook wel dat de groot part van de omjouwing die komt tussen 2 dagen. Maar de grote valkuil dat wij het altijd groot maatje willen. Maar niet het vele is goed, maar het goede is veel. En dat moet ik dwars vast houden van nee, zo doen we dat. Het moet je kennen, het moet op dit plak kennen. En ze doen het weer en er staan de 60 standhouders. En dan denk ik, hartstikke goed. Men kan hier zien wat uw onderneming nog nonsens had jou nemen, maar ja, ik kom hier wel aan. We hadden nog nonsens, dat wordt kinderen wel niet. We doen het gewoon. Ik zou zeggen, kom del. En dan kan je zien wat we in mijn wander fix heel laagdrempelig. Misschien dat het wordt wel, het laagdrempelige. No nonsens vind ik wat, maar het laagdrempelige, die manier, daar zitten wij ook, op wij ook bezig. Ook voor de ondernemers. Ze komen hier graag. De meesten, die lid maar komen en lid het maar zien.